Beste meisken, zitten Jim ook leer. Hier komen wij weer on. Ziek je nou maar, plak, er komt nog meer. Want hier is Neel. En dat is Paul. Wat wij alle jaar belipjen sjuggen Jim in 2 kwartier. Waar kennen we de prijs op helje, is dat net te vier? Sa humor en spanning, die komen eraan in Dogget. Voor Frieske Pjel. Welkom mensen thuis en hier in het publiek. Welkom op de eerste dag van de zomer, 21 juni. De eerste dag van Dogget van Frieske Pjellen. Dogget van Frieske Pjellen is 4 dagen lang hilarische en komische televisie. En om de spanning erin te houden, hebben wij een variatie aan gasten, muziek en speeltjes. En je maakt zeker naar onze spannende vervolgserie Rabarber zien. Ja, en om het wat interactief te horen, zouden we het leuk vinden als je hem tijdens de uitzending, de voor of de na, je mening aan willen. Dat kan op 2 manieren. Het gastenboek. Dat kun je hem vinden op www.frieskepjannen.nl. Klik op het gastenboek, lid er een berichtje achter. En op de tiertaal lezen dat voor in de uitzending. Dat kan ik op een andere manier, dat kan namelijk op Twitter. Broek dan #Diendwarp12. We wensen hem een heel noffelijk jaloerta. Maar nu gaan we eerst naar de muziek. Ja, want Frieske Pjellen is een muziekdwarp. En wij willen elke dag dus beginnen met muziek. En hier doen we dat met ons eigen chanticoor. En ik ken Halbe van het chanticoor. Ik zit even bij u aan de tafel komen. Halbe, welkom. Hoi. Hoi. Je gaat aan een mooi verske variationen. Wat ga je variationen? We zongen het Frieske Pjelse dwarpslied. Dat lijkt me een prachtig nummer om mij te beginnen. Maar ik geef daar heel veel succes bij wensen. Dank u wel. Dames en heren, hier is het chanticoor uit Frieske Pjellen met het Frieske Pjelse lied. En wij nemen de tafel mij, Neel. Ja. Ja, dat chanticoor wie zeker wel een applausje willen. Ja, geweldig. Hartstikke mooi. Hartstikke bedankt. En wij gaan terug naar uw eerste gast, een hele speciale gast. Ja, we hebben gekozen voor deze eerste dag voor een speciaal iemand. En ik mag haar welkom heten, onze burgemeester Francisca Ravenstein. Welkom, burgemeester. Jo bent de eerste vrouwelijke burgemeester. Ja,
dat klopt. Oké, nou dat is toch wel heel speciaal. Ja. En dit is jouw ambtsketting? Oké, en die haal je altijd om op speciale gelegenheden? Ja, als het heel belangrijk is. Oké, dus het is jou het wel heel belangrijk, begreep ik. Ja. Maar jou had je nog wel eens vaker west. Ja, ik ga hier vaker west en ik weet al een protte over de toekomst van Frieske Pjellen. Het is de eerste brede squalle in Opsteland. Wordt in kwarten Iepen, hier op het dorp. En we staan hier nu voor de squalle de Skans. En die is uitroepen tot de sportiefste squalle van heel Friesland. En daar binnen we Grutskop. Ja, wist, dat is ik zo. Ja, zeker. Maar zo'n jou verder ik nog wel wat meer weten willen over uw Frieske Pjellen. Ja, ik zou graag meer weten over de geschiedenis van het dorp. Ja. Nou, ik denk dat ik daar wel een geschikt persoon voor ha. Willem Dolstra, zou je erbij komen willen? Oh, die komt even mooi letterlijk bij de deur in huis vallen. Meneer Dolstra, kom je maar even binnen. Goeiedag. Ja, goedemiddag. Meneer Dolstra, kom maar even mooi dicht bij u staan. Hallo. Joha, een prachtig boek voor een Frieske Pjellen. Dank u wel. Ja, en dat boek dan ik graag bij deze prachtige gelegenheid overhandigen aan de burgemeester Rabenstein. Alsjeblieft. Tegentank, ik ben er blij mee en ik zal het mij volle plezier lezen. Maar wel soort signeren voor mij? Dat boek heel graag aan. Oké. Nou, dat kan mooi even. Ja. Hè? Dus dat wordt even een mooie krabbeldel set. Ja. Een mooi antiek handschrift. Zeker. Een grote krullen. Ja, want ik wil eventjes wat weten over dat boek. Het is een heel verhaal, het is een prachtig boek. Hoe lang ga je er oerdien om dat boek te maken? Nou, ik ben er zelf niet mee bezig geweest. Met hulp van oren, uiteraard. Ik heb mensen geïnterviewd en heb mensen geholpen om het inwanderen te krijgen, foto's verbeteren, ik neem maar wat. Dus, ja, daar ben ik niet mee bezig geweest. Het resultaat is er ik naar. Nou zit dat boek vol met prachtige verhalen. Kun je er één verhaal uitkiezen waarvan je zegt van, nou ja, dat vind ik toch eigenlijk wel het mooiste verhaal? Ja, voor mij is toch het mooiste verhaal, dat zit ik direct op de voorpagina van het boek, dat is de Bregen. En daar hebben we als qua jongens hebben we daar vaak wat omoud. Ja, zo zit ik het dan maar een beetje. En de veert op zich is natuurlijk heel belangrijk voor de dorp. Het dorp is ontstaan in de VNT. Dus, en dat is nog steeds te zien in het landschap waar het een beetje door had. Ja, nou, we willen jou hartstikke bedanken voor het maatje van dit prachtige boek. Neel, doe hast ik nog wat bijzonders. Ja, achter u staan twee bandjes, vrouw de burgemeester. En die gaan een brede tekening maken. En Sandra houdt het beet en Arjen. En die willen dat je graag zien laten. Een brede tekening voor een brede squalla, zeg ik maar zeggen. Ja, prachtig. Wees een applaus. Nou, wat zijn we hier dan nou beleven? Wat is dit hier al hier? Wat is dit hier? Oh. Nou, kom. Nou, Daar zijn we. Nou. Endlich, daar zijn we. Jongen. Man. Zijn we in Friesische palen? Oh, daar. Ja, toch. Ja, je bent hier in Frieske Pjellen, jazeker. Zijn we bij een Cross Guitar Festival? Ah jongen, nee, dat wie traaien wie lien. Wat doe je meer nou nog? Ach, dat ben je wel lang weer vergeten. Nice. Maar je meer speciaal komen voor het Cross Guitar Festival. Ja, zelfverstandig. Nou, dat is wat kan, want dat is dus al West. Maar misschien heb ik daar wel een geschikte oplossing voor. De oprichter van het festival, Jan-Maarten Zwanenburg, zit op Kreta op dit moment. En als ik me net vergis, kunnen we nou een satellietverbinding tot stand krijgen met Kreta. En kunnen we Jan-Maarten toch nog eventjes een paar vragen stellen. Oh, dat is geweldig, Paul. Ja, hallo Kreta, dit is Frieske Pjellen. Kist u me, hè? Hey, powerkameraad. Jongen, hoe is hij? Vertel eens even, wat maar die meesten van onder op Friesland hier? Nou, dat zal ik je vertellen. Wij hebben hier nog 2 gasten van het Cross Guitars Festival. En toch, waar kan er nou beter een mee praten als de oprichter van het festival zelfs? Wat voor rare snijbeen ben er dan?
Het festival is 3 weken alleen al last. Haha, die Matti. Wie geeft mijn jongen? Ah, mijn vriend Peter, alles goed daar? Wat moesten ze nou zo spät, dass das Festival al lang afgelopen is gebeurd? Ich habe eine neue, sag mal neue alte Freundin. Und ich habe mir ein bisschen verslaven, verstehst du? Ah, ich verstehe. Maar ze moesten ja de nieuwe Freundin niet over onder die armtakken halten, hè? En ze moest niet over zich heen laten lopen, mijn vriend. Nein, das kommt gut, mein Junge. Und nach einem anderen Antrag ist dann altijd wieder die Gutmachungssex. Ah, die Gutmacherseks. Ja, dan komt alles klaar. Maar neue Jahre 2012, dan haben wir das Festival am 16 to 20 Mai. So, like the Spanish say, be on time. Mooi zei Jan Marten. Hey, kunnen we hier nog wat betekenen van Peter en Heidi? Maar, als ik nou zo even over nadenk, er zijn verschillende mensen die waar die filmpjes maken. Als je hem die opsporen kan, dan kun je misschien nog wat meekrijgen van het laatste festival. Ja, dat is een mooie oplossing. Hey, we gaan hier op zoek naar de filmpjes en wens je hem een noffelijke vereinta der op Kreta. Jongens, ik hoop dat het bij hem al hier vereint. Ontje. Nou, geweldig toch? Hè? Das war schön, ja. Ist in Kreta. So, da ist schönes Wetter, nicht? Ja, en Ja. wat ging je hem nou doen? Ja, müssen das Ganze zurückfahren, ja? Oh, Paul, dat ken ik. is Ja, die niet mensen onleefbaar. kennen het al net weer helemaal naar Duitsland daar. Ik had een idee. Kom, we gaan naar de burgemeester daar. Oh, ja. En wat was toen dan, Paul? Nou, ze... Frieske Pjellen is een echt muziekdorp. En aangezien we deze week ik een hele protte muziek ha, zongen de burgemeester vrezen kinderen of het misschien mogelijk is dat het voor deze bijzondere gelegenheid ze een kampeervergunning aan wil. Nou, Paul. Laten we het zo praten dat voor deze bijzondere weekend jou, ik, Heidi en Peter een kampeervergunning. Nou, geweldig. Hartstikke mooi. Was ist das nett Hartstikke von mooi. dir. Dankeschön, Dankeschön, danke, dankeschön. Welkom, Ik ben goed, burgemeester Francisca Ravenstein en Willem Dalstra. Hartstikke bedankt. Ja, en we gaan snel terug naar het volgende onderdeel, Neil. En dat is namelijk een speeltje. Oh, wat geven we doen, Paul? Nee, net zo'n speeltje, Neil. Oh. Het is een speeltje hier met verschillende mensen uit het dorp. Deze mensen zitten alle hier op een bepaalde manier bij een bepaalde vereniging binnen belutsen. En we hebben 6 deelnemers en elke dag valt er één aan. We hebben een speeltje van 1 minuut. En het eerste speeltje heet Knieperhasses. En daar gaan we aan mij beginnen. Maar misschien is het leuk als toen de verschillende deelnemers even nog eens voorstelst. Nou, dat wil ik wel doen. De eerste, dat is de jongen van Van der Werf. En de tweede, dat is Lotje van Veen. En dan komt Jongsma. En dan hebben we Albert Bosma, Marianne Brink en Gerrit van Smeden. Ja, het is dus aan de bedoeling dat je bij het speeltje zo volle mogelijk kniepers op je gezicht krijgt. Die kniepers maaien net in het hier, die matten op het gezicht. Je had ervoor 1 minuut de tijd en die minuut gaat no in. Ja, en daar zijn we van start. En Sjoerd van der Werf zet de eerste knieper recht op een kin. De volgende komt om het eer Loopje had eer Nikkel vol. En de jongen van Bosma die is ik al druk bezig. Oh, wat gaat het mooi, wat gaat het hut, wat zal het zeer doen. Marianne Brink had de moel al vol met kniepers. Kan ze een keer net praten, is eigenlijk wel hartstikke goed in. Waar zou hier winnen gaan? Waar zou je winnen gaan? Het is hartstikke spannend. Kom op jongens, het is je moeder. Het gaat erom bij. Er kan nog volle meer bij. Er is nog een plakje op het warm, op de wang vrij, jongen van Bosma. Ja, heel goed. Heel goed. Marianne Brink, mooie kleurtjes, ziet er prachtig uit. Clowneske uitstraling. Hoe lang hebben we nog? Hoe lang zitten we nog in het tiert van het speeltje? Maar ondertussen gaat het gewoon terug. Sjoerd had inmiddels de hele moelen al vol en die begint nu aan de wenkbrauwen. Sjoerd maakt het kleurtjesbroekje, jongen. Je liet het wat saai. Wist op televisie. Bosma, ja, de letter. 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop. Je moet de kniepers nog even zitten laten, hoe zeer dat ik doet. Wij komen na de soap, komen wij weer om met de uitslag. Maar eerst gaan we terug naar het volgende onderdeel. En dat is het volgende. Neil, wist u wel dat er hier hele rare dingen gebeuren in ons dorp? Nee, wel? Hoezo? Schumar.
Wat is dit? Pas goed op Barbie. Ik ga je gaan snijden daarop. Ze maar dwong is gewoon. Maar houtje. Ja, Martine, ik ga een babyfoon. Ja, ik ga een babyfoon. Ik ga echt een babyfoon. Ja, ik ga echt een babyfoon. Dan snapst het net. Dan laat je een baby maar een briefje. Ze jet Barbie en ze maakt echt nog eens gewoon. Nee hoor. Nou, dan gaan wij een Babylonische spraakverwarring. Ja. Maar ze me gauw vregen op een krobbedobbe als ze daar een Barbie ha. Ja, hoi. Hoi, Tine. Ah, goeie. Ben je bezig met een rommelmerken? Ja, het is van goed doel. Ja, zet het maar even. Mensjes, is hier zo'n Barbie op school, ben je? Nee. Nou Paul, er gebeuren hier echt rare dingen in dit dorpje, hè? Mooi Ollie en Westje dus. Maar is de jury ook klaar met tellen? De jury is klaar. En waar had er Verlen? Sjoerd van der Werf, hier de minste kniepers op hollen. Die zullen we dus mooi net weg. Nou jongen, lokweeske, want dat was net wie het was het oorsdwaan maten hier is morgen. Ben je mooi klein mee. Ja. Bedankt. Voordat we terug gaan naar de afsluiting, wil ik hem even wijzen op Freek de Prinsjeknipper. Die had een prinsje knipt van onze burgemeester, dat zal haar oerhandiger worden. Ja, Freek die knipt alle dagen, is Freek bij ons en dan knipt er onze gast uit en na oren krijgen ze die dan. Ja, dan is het nou tijd voor uw laatste gast. Wij beginnen elke dag met muziek en we eindigen elke dag met muziek. Jappie en Vogelina, kom er maar even bij. Je bent van Settle Down, kom je maar even staan, Jappie. En, Vogelina, wat games, jongen? Wien in de Zeil. Wien in de Zeil. Wien in de Zaal, Jappie. En waar gaat Wien in de Zaal over? Nou, dat gaat over eigenlijk zoals je op een klei bent, of in een woord, dat maakt het eigenlijk net voluit. Heeft werk, best gezond, daar gaat het eigenlijk zo. Hele veske. Prachtig. En maar door een Wolbies is het Jappie had dat veske zelfs kreun. Ja, we rennen al haast in het einde aan. En ja, ik wil de meesten thuis hier in het publiek bedanken. Via net een berichtje te plaatsen op uw gastenboek. www.frieskepjelden.nl. Precies, op Twitter, hashtag Diendwarp12. Morgen besteden we aandacht aan uw schilder Sjors, die bezig is met een prachtige plaat. En ja, we gaan nog volle meer leuke dingen. We gaan een spectaculaire band, we doen wel een spultje. En we gaan nog een bijzonder interview. Ja, ja. En hoe zou het bij Tine komen? Nood ze weet dat Barbie mijn naam is. Morgen Ollie en Westje dus. Morgen. Morgen Westje, hè? Hoi. Het meest verwoond. Zolang de wind heeft in de zeilen, zolang de wind waait ben je vrij. Er valt niet meer te wensen, het is goed. Het is goed. Zolang de wind waait, ga je moe. Zocht de winnaars op de paden, sterk in alles werk en mild. Jochen in de donkere wolken, binnen sterk en vrij dat schil. Want alles leidt af van het griepen, alles leidt af van de hand. En als het meent wat je bezieken, ben je samen weer lietsman. Zolang de wind heeft in de zeilen, zolang de wind waait ben je vrij. Er valt niet meer te wensen, het is goed. Het is goed. Zolang de wind waait, ga je moe.
wind nest in de zeilen. Zolang de wind waait ben je vrij. Er valt niet meer te wensen, het is goed. Het is goed. Zolang de wind waait ga je moe. Wat ken je dan onwennig wezen? Valt de wind stil is het mis. Die bange ergen is te lezen. Valt de wind stil is het mis. Zolang de wind nest in de zeilen. Zolang de wind waait ben je vrij. Er valt niet meer te wensen, het is goed. Het is goed. Zolang de wind waait ga je moe. Zolang de wind waait ga je moe. Wake up, little Susie, wake up. Wake up, little Susie, wake up. The monks fell sound asleep. Wake up, little Susie, and weep. The movie it's over, it's 4 o'clock, and we're in trouble deep. Wake up, little Susie, wake up, little Susie.